Iets ons de aaien even pakken. I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Well, I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Said I need a dollar, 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 that's what I need. And if I share with you my story, would you share your dollar? Nou, wie dacht dat we een baantje zieken. En dus hij zei je maar wel met piekend van. En wie een beetje denken, ja, hoe en wat. Dus ik en zij zaten in mijn huid, kunnen aan van het dwarrenverkeertje. Toen ziet hij, dat is een mooi idee. En toen zijn een paar extra pieken hebben gekocht. En toen zei ze mij, kunnen dan de aaien, bruin en wit en gemixt en zo, kunnen we ook even verkeertje aan het dwarren en zo. En dan zat ze een beetje begonnen zo en toen ben ik nog een beetje grut geworden, maar je 30 kant. Well, I don't know if I'm walking on solid ground. 'Cause everything around me is falling down. And all I want is someone to help me. Wat maak je al het van dit bedrijf goed draaiende te houden? Ja, sowieso elke dag wetten verschijnen, voerbieden. We schreeuwen dan zelf nummers op de eierwaskers, dan weten we welke klant het had. Aaien wasje. Eierwasker natuurlijk, je voer erin van, de aard voeren weer uit. Nou, en, Poepskep ik. Ja, dat moet ik gebeuren. en ja, een beetje sazen strooien en alles. En het voer, hoeveel gaat het erin, hè? 40 kilo per week. Had de haren vol, hè? Ja. 1 kip eet 24 gram per dag. Ongeveer 40 kilo voor 8 liter pieken. En wist niet hem dat ik al of hem dat je zelfs uitzocht? Nou, van een grote aaienboer in Elfo, Harry van den Berg, die had dat ons verteld en die had ons een beetje geholpen. Eerst hier net zo'n rekening mee houden. Ik dacht van, oh, ik vind het wel makkelijk en alles. Maar let ik al wel een achter van, wel een uitdenken. Well, I need a dollar, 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 that's what I need. Het laatste doosje nog. Said I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. And I need a dollar, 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 that's what I need. And if I share with you my story, would you share your dollar with me? Well, I don't know if I'm walking on solid ground. Hoi. Hoi jongens, Wel lekkere eikens. Alsjeblieft. Wil je ook 20 cent terug? Nee, hoeft niet, ja? Nou, dankjewel. Klein net? Hoi. Nou, bedankt. Hoi. Tot volgende week. Tot volgende week. Is het ook nog wat leuke business? Nou ja, dan krijg je een leuke nou in het waard natuurlijk. Van, oh, daar houden de piekenboeren weg. Ja, dat is ook mooi. Ja, de chillste die competitie, jongen. Jawel. Ik is wel mooi van extra een squal een tosti of zo. Of een naar de McDonald's of zo. Dat is nog wel extra's. Voordeel natuurlijk. Het is echt mijn beroep. Ik ben nu al zo'n 20 jaar keunschilder. En het is echt mijn dagelijkse arbeid wat ik eigenlijk doe. Het is zo dat we vroeger een oud gereformeerde kerk. En dat is eigenlijk in de jaren 66 is het ophouden van het kerkenwezen. En toen hebben ze het als wenning maken eigenlijk. En dat weer eigenlijk net mooi. Eigenlijk wat kerken wie er eigenlijk al weer uitsloopt. En het kerkje dat stamt uit 1890 wij. En die tijd eigenlijk, waarom heb ik het eigenlijk helemaal reconstrueerd. Dus jouw leven eigenlijk weer een beetje in 1890? Ja, ik kan je eigenlijk wel stellen. Die tijd spreekt mij ook zo aan. Sowieso de 19e eeuw spreekt mij en mijn vrouw verschrikkelijk aan. Want vooral de waardering die we hebben eigenlijk van die tijd is vooral het vakmanschap wat nou echt uitoefenen was. Niks hoe de hut of hastig of gek. Nee, het moest mooi worden. Schoonheid stond voorop. En dat staat eigenlijk nog steeds bij mijn vrouw en bij mij ik in het vaandel. Dat de schoonheid moet eigenlijk voorop. En net de hastigheid en de efficiëntie, we hebben het al in Sint-Wurg maar hoe hebben. Nee, schoonheid, daar gaat het om.
En zo leven wij ook. Wij leven hier echt nog in die tijd eigenlijk zo volle mogelijk. Het is spietig genoeg dat we wel eens even wat verplichten worden vanzelf door de banken om achter een computer te kropen en zo. Maar feitelijk heb ik een hekel aan die dingen. Onder is ik wel bijzonder, daar hebben we een museum eigenlijk. Dit is eigenlijk nou een beetje eigenlijk uw opkamer, sakeerd wordt bezien. Maar het is eigenlijk ook het museum en het wie vroeger de kerken, wat de mensen eigenlijk zien. Dat is dit plak waar wij hier nou te wonen komen binnen. En wij het eigenlijk zo inrichten, zei je, uit die tijd. Ietsje, best er 4 leven om erbij te komen? Dat gaat even weiter. Zie je nou het museum steken? Je herinnert er ook al bij alsof het in 1890 wie of zo? Ja, 1890, ja, die stil houden we heel erg van. Maar het heeft me aardig ondersteunen. Ik ging het eerst minder, maar het heeft me aardig besmet dat ik het heel erg mooi vind. Ja. Ja, wat is dat zo leuk om? Nou, het oude, het gaat al een beetje in een gongje wat, het gaat al net hastiger, het relaxte, dat is nog zo leuk. Ja, en de sfeer eromheen en het heeft wat. Net bij helpen? Nee, het valt heel erg mooi. We hebben natuurlijk de moderne gemakken hebben natuurlijk ik. En we hebben wel straalverwarming, maar we hebben liefst hebben de houten kachels omheen. Om het weekend, het 23 of 24 april, bij medisch bij we iepen, van 12 tot 5. Dus ik kan meestal alles hier bezien en boven schilderijen formaten bezien. Dus dan kun je een indruk krijgen hoe wij je leven. Open huis. Open huis. Die incubaat. Ja, incubaat. Ja. In het levende museum van Marten en Nietzsche. Ja, klopt. Precies. Ja. Daar komt het op Daar deel, komt ja. het wel.